Voor het eerst een haventriathlon georganiseerd. Naast de sportieve ambitie wil het havenbestuur daarmee een andere kant van de haven tonen. Het is een paar jaar dat we meedoen aan de Brugse triathlon en we dachten dat het goed was om dat ook eens echt een ander cachet te geven. Een beetje in voorbereiding ook van de Brugse triathlon. Om in de haven de mensen dichter bij de haven te brengen op een sportieve manier. En vooral ook omdat er heel veel vraag was van bedrijven in de haven om daaraan mee te doen. Dat brengt eigenlijk een beetje de mensen van de bedrijven in de haven samen. De sportief-technische organisatie is in handen van de mensen achter de Brugse City Triathlon. Die was op 20 seconden volzet en staat dus garant voor een bruisend Brugge op zaterdag 16 juni. Brugge trekt ook wel de topatleten aan, maar trekt inderdaad ook het middenveld aan. De gewone triatleet die er ook een heel jaar voor traint en trekt natuurlijk ook de pure recreant aan. Vandaar ook, ik denk, het succes, omdat we in iedere laag in feite van de sportbeoefenaar kunnen we scoren. En als vierde pijler hebben we natuurlijk de trio's, waar dat een goede fietser hem kan in een trio zetten met een goede zwemmer en een goede loper. Een sprinttriathlon doet zijn naam alle eer aan. Na de halve kilometer zwemmen, 20 kilometer vlammen langs het water. En 5 kilometer lopen is de Nederlandse Priscilla Meerman de snelste dame. Voor Annemie Daniels en Nicole Vermeers. Ik ben wel wist van een horoscoop, maar zeker niet in het water. Dus, maar ik zeg kwestie van trainen. Dus, door te trainen en fietsen ben ik veel verbeterd. Lopen is ook kwestie van trainen. En we komen toch een keer wagen aan een halve triathlon. Ik denk dat ik beter ga uitkomen of dat mijn uithouding beter is dan sprint toch eigenlijk. Dus dan ga ik me wagen aan een halve triathlon. Bij de mannen beheerst een viertal de wedstrijd. Wout Moreel, Gino Minnebo, Dave van Hoven en Geert Lammertijn. Zij komen als eerste de wissel binnen. Moreel heeft het snelst zijn schoenen aan en kan ook het vlugste lopen. Hij wint de allereerste editie van de haventriathlon voor Geert Lammertijn en Gino Minnebo. Ik heb me geplaatst voor 2K in Las Vegas op de halve afstand in september. Dus dat is het hoofddoel van dit jaar. Volgende afspraak de City Triathlon van Brugge op 16 juni.